Welkom bij de 5e aflevering van de Maitids Zwalker. En die speelt hem al hier in het Drents-Friese Wold. En we hebben mij mooi waar draait en we hebben filmen mij heel min waar. Maar wat we vooral filmen hebben, zijn een heel soort Maitids-mirakels. Een soort jonglibben. En het grootste mirakel is eens een soort die er haast verdoen is, maar die het hier nog is. En dat is de heidehipper. Bijzonder, we hebben hier uitzicht over een enorme zandverstuiving. Ik weet dat er wel wat heide zit, ik zie bos. Is dit zo'n beetje de verscheidenheid die je hier aantreft? Of is er qua natuur, zijn er nog meer smaken? Ja, er is nog meer, ja. We hebben natuurlijk de grote zandverstuiving en de grote heideterreinen. Maar tussenin de grote gevarieerde bossen. En dan hebben we ook nog stukjes beekdalgrasland, verscholen vennetjes die in het bos liggen. Hoogveenvennetjes. En Oude Willem als ex-landbouwenclave die we pas hebben ingericht. Ja, die is nog prachtig gaat ontwikkelen tot hele mooie graslanden. Ja, we zijn er eerder geweest toen het weer behoorlijk slecht was. Ja. En we zagen daar eigenlijk wel iets heel bijzonders. Een vogel die zo'n beetje de meest schuwe vogel is die je kan bedenken. De kraanvogel, ja. Prachtig. Ja, voor zijn nest is hij heel schuw. Aan de andere kant, in de winter loopt hij zo in de aardappelvelden langs de boerderij, zeg maar, hè, als hij in de winter blijft, of in het najaar. Dan scharrelt hij de laatste restanten van de akkergewassen scharrelt hij op. Maar in de zomer, in deze tijd, in de broedperiode, zeg maar, is hij onwijs schuw op mensen. Ja, klopt. Broedperiode, dat wil zeggen, ze hebben een nest? Nou, de eerste kuikens lopen al rond. Maar we merken ook, in Densjes zitten met name de wat jongere paardjes. We proberen een boel voor elkaar te krijgen. De eerste poging mislukken vaak. Dus ze zijn toch wat langer aan het stoeien met elkaar dan op de plekken zoals Vochtelooveen, waar de oudere paarden zitten die wat makkelijker kunnen jongen. Ja. We zagen ook nog wat speciaals. Een reekalfje drinken bij de reeguit, bij de moeder. Heb je dat wel eens vaker gezien? Nee, dat ze zo lang om de moeders heen dartelen, zeg maar, dat heb ik nog niet veel gezien. Nee. Prachtig gezicht, hè? Ja, een echt voorjaarswondertje. Ja, schitterend. Die reeënpopulatie hier, is het echt een hele grote populatie wat hier rondloopt? De reeënstand, zeg maar, die neemt zoals in heel Nederland neemt die eigenlijk toe. Dus dat gaat hier net zo. Alleen we zien ze af en toe wat minder. Ecologisch gezien zou je dat kunnen zeggen, tijd voor de wolf? Dat zou interessant zijn, ja. Ik weet niet, misschien zien we dan nog wel minder. In elk gebied dan richten wij uw camera op een persoon die een speciale relatie had met het gebied. Dit keer is dat René Westerhof. Die helpt de natuur, de mensen en hemzelf. Ja, wij zijn met z'n zessen zijn we gastheer sinds 2 jaar. Ja, dus dat we gewoon met mensen in gesprek zijn en waar nodig een gesprekje hebben over van alles en nog wat. En liefst over de natuur natuurlijk. Ik ben graag in de natuur. Het geeft rust en het geeft ruimte en frisse lucht. Dus kom maar. En dan kijk mensen aan op afstand en dan krijg je een reactie. Oh, de boswachter. Oh, leuk om een gesprek te hebben met de boswachter. Nou, dan zeg ik oké, boswachter, vrijwillig. Als u als vrijwilliger aan het werk bent, dan zoekt u die mensen op. Ja. Als u als liefhebber van het gebied hier bent, wat doet u dan? Dan zoek ik ze niet op. Dan gaan we mijn vrouw en ik, liefst zo ver mogelijk bij mensen vandaan. Ik heb een PTSS, dat betekent dat je een stressstoornis hebt. Dat zit in je brein. En dan kun je daar de boel loslaten. Hoeveel helpt dat? Eigenlijk heel veel. Ja, heel veel.
tot de rand van de straat. Waar je auto staat op je fiets. En dan heel langzaamaan komt hij weer terug. Ik was politieman. Bijna 30 jaar. Dus het is een stapeling van incidenten. Mensen probeer je uit te nodigen om eens een keer weer te komen. En dan misschien ook met andere ogen kijken. Dan dat ze op dat moment deden. Dat kan allemaal, hè. Je kunt altijd leren. Ik leer ook iedere dag. Ja. Mensen willen het ook. Mensen houden van de natuur. Maar als je niet weet waar je naar moet kijken, of waar je juist niet naar moet kijken, dat maakt het juist bijzonder. We gaan even kijken of we wat tapuitjes kunnen zien. Even naar een gebiedje toe waar ze eigenlijk het meeste zitten. Hoe ziet die heidegebied er eigenlijk uit? Ja, een prachtig, een beetje zalmroze-wit met een zwart bandje. Er zijn natuurlijk maar weinig biotopen die eruit zien zoals hier. En de tapuit komt ook nog voor in de kustduinen. Maar eigenlijk is dit de laatste binnenlandse populatie die we hier hebben. Als we deze kwijtraken, dan zijn we eigenlijk de binnenlandse tapuit kwijt. 30 broedparen begrijp ik, dan is het ook redelijk op het randje natuurlijk als je kijkt naar het grote geheel. Ja, het is heel op het randje, ja. Ja. Het is echt 5 voor 12 wat dat betreft om ons best te doen dat we die laatste paren wel in de benen houden. Ja. Maar waarom we hem nu wel in de benen houden en er zo druk eigenlijk mee zijn, het komt met name door de actieve bescherming die we erop hebben zitten. En waar bestaat die bescherming uit? Nou, onder andere uit nestbescherming. Een hele goede monitoring zit erop. Goed kijken zeg maar, wat er gebeurt met de vogels. Waar halen ze hun voer vandaan? Zorgen dat er voldoende voer is. En met name de nestbescherming op dit moment en het aanbieden van kunstmatige nesten eigenlijk, dat is geeft nu een doorslag. Ja. Ja. Jullie hebben dus echt gebied qua paren en dergelijke hebben jullie geprobeerd de mensen zo ver mogelijk uit de buurt te houden van die vogels. Maar ja, soms zitten ze nog steeds redelijk dicht bij bestaande paden. Hoe belangrijk is het dat mensen dan ook echt op die paden blijven? Ja, eigenlijk heel belangrijk, ja. Kijk, als je er gewoon langs wandelt, dan gaat het gewoon goed, hè? Dan is het maar een kort moment. Maar wat we zien dat mensen eigenlijk even de boterham willen eten bovenop een duintopje, omdat het zo mooi uitzicht is, het lekker zit. Ja, dan zit je eigenlijk best wel lang bij je nest. En al die tijd dat je daar zit, kan die vogel gewoon niet terug naar zijn nest toe. En dan merk je echt het effect van verstoring merk je dan heel goed. Het zonnetje komt er lekker bij, maar ik zie nog niet echt heel veel bloemen en kruiden in bloei staan. Terwijl dit gebied toch ook wel als het voedselgebied dient voor de broedvogels aan de andere kant. Komt dat wel goed? Ja, we zijn nog een beetje laat dit voorjaar. Al is het wat later op gang gekomen. Maar je ziet, de planten staan er al tussen. De eerste knoppen worden gevormd. Sommigen moeten nog met de knoppen beginnen. Maar straks is dit één grote bloemenzee en dan gonst het van de bijen. Daar zie ik nu een wat fletsgeel bloemetje staan. Lijkt een beetje op een paardenbloem. Wat is dit? Ja, het is niet zo gek hoor dat je denkt dat het een paardenbloem is. Want daar lijkt het inderdaad op, want het is familie van elkaar. Maar dit is het muizenoortje. En ik kan hem altijd heel goed onthouden, ook door de bleekgele kleur. Maar als ik een blaadje zou plukken, dan zie je de vorm van een muizenhoorn, maar steken van die grote grijze witte haren steken eruit. Dat doet mij altijd wel denken aan een echte muizenoortje. Nou, ik heb 2 leuke tips om het gebied op een leuke manier te beleven. De eerste tip is eigenlijk van parkeer bij het buitencentrum Appelscha aan Te Wischa. Dan kun je even beginnen met een kopje koffie, dan een plaspauze doen voordat je echt het terrein in gaat. En dan is het heel leuk om daar de witte wandelroute te volgen. Die pakt een stukje van de kale duinen mee. Daar kun je met goed geluk de tapuit ook nog zien die we zojuist mooi hebben laten zien. En een andere goede tip is om bij de boscamping in Appelscha te starten voor de gele wandelroute. Die gaat door een prachtig stukje bos heen. En daar kom je halverwege langs een kijkscherm. En met een beetje geluk zie je daar de reeën lopen. En met nog veel meer geluk zie je zelfs de reegeit bij zijn moeder lopen. We zijn weg uit de kale duinen. Waar zijn we nu ongeveer? We staan een klein stukje zuidelijker dan de kale duinen. Op een wandelpad. We staan heel dicht bij een nestje, dus we kunnen niet te lang blijven staan. Maar echt, daar zit een nestje. Op slechts 2 meter van het pad af. Super bijzonder eigenlijk dat het zo dicht bij een pad zit. Maar dan zie je gelijk de kwetsbaarheid van de nesten die op de grond zitten.
Want dit kan ook heel makkelijk verkeerd gaan. Dit kan heel makkelijk verkeerd gaan. Ja, een keer een hond met een te lange lijn, zeg maar, die niet op pad blijft. Ja, dan is die al dik verstoord en misschien wel opgegeten. En wat voor nestje is het? Een boomleeuwerik op de grond.